De noodzaak van de renovaties van de boetenkant dreigt te sjen. Maar nevens deskundigen van de Monumentenwacht Friesland is het gewelf van de kerk te zwier voor de morgen. Dat leidt aan verzakking en vormt aan bedreiging voor de toer en het omliggende winkelgebied. Mocht er wat gebeuren met de toer, met stenen die er uiteindelijk uitvallen of spanning die er op een morgen komen, ja, dan neem je toch wel een risico als kerkenbestuur. En dat willen we dan net. Dus zit ik uiteindelijk bij dat het op korte termijn opgepakt wordt met advies van de Monumentenwacht. Dus ja, dan mag je toch actie ondernemen. Voor de renovatie is geen mitselwerk nodig. De bedoeling is om het gewelf van de kerk te verstevigen met een ijzeren trekstangconstructie. De kerkgangers jochten er haast niet van. Alles blijft zoals het nou is. Het is bovenop een gewelf en werd de constructie vast, maken we het. En dan kom ik geen trekstang in zicht in de gewelven hier in het kerkenet. Het hele project kost het dan €180.000. Daarvan is maar fondsen van de provincie en geld van de kerk al €130.000 bij elkaar gebracht. De laatste 50.000 moet de komende maand via een crowdfundingactie binnenhellen worden. We werven donateurs van onze stichting. We gaan bedrijven benaderen om onze actie te sponsoren. En we gaan voor alle dokkemers en mensen die buiten Dokkum komen een grote loterij opzetten. Als alles goed gaat is de renovatie in december van 2016 klaar.